De toerismebranche in Friesland zit positief om op de simmer van 2015. Vooral omdat er een protte mooi waar wie. Voor de recreatiebedrijven op de Wateilanden wie het zelfs een topsimmer. Campings en botenverhuurders op de verste wal binnen ik tevreden. Wol boeken de mensen haar vakantie hield dit letter. Extreme wetteroerlijst in grauw juste midden. Verskate stritten stroepen onder. En auto's hier een grote moeite om terug het dorp te komen. Het wetter streemde ik de tuin in. Het kunstwerk in de Ljouwerter Oude Lommetsteeg is juist hier iepene. Een verjochte metalen bonkerak van een walvisk. De oonpak van de stegen jet bij de opwaardering van de omjouwing van het centrum, inclusief het Fries Museum. Er is juist de zocht op de Waadzee naar 2 vermiste kitesurfers. Die wienen van Haas onderwijs naar Vlieland. Omdat net duidelijk wie als ze daar wel onkwamen wienen, waar het alarmslijn. De surfers kregen via de sociale media in de gaten dat ze zocht waren. Ze wienen liek wel zo weerom in Surg en hebben haar melden bij de KNRM. De gemeente Ljouwert had vannacht loodmeetings dien bij het muziekfestival Sci-Fi in de Griene Stier. Ik is jongen dat de organisatie hem wel aan de strenge regels houdt. De binnen was er via bekend geen overtredings constateren. Het blijft droog joen en vannacht. De temperatuur is om de 12 graden hinnen. Morgen een warme dag, maar zinneskien waar en 23 rond 24 graden.